Zijt zeker nerveus. Waarom zou ik? Omdat vandaag uw laatste dag op school is, ja. Ik herinner mij nog goed. Mijn laatste dag op school. Schoolbal. Ik heb de meisjes nogal doen zweten. En niet alleen van dansen. Smeert je Willem met die zalf die ik heb gegeven? Elke dag. Dat telt niet veel. Je moet geduld hebben, Harry. Ik heb al 2 jaar geduld. Dat gaat vanzelf over. Later. En als je daar niet aan krabt, dan houd je daar zelfs geen littekens aan over. Hier, gebruik dit. En kom volgende week nog eens langs. En weet je al wat je later wilt worden? Ik kan me niet schelen, maar zeker geen dokter. Lisa Velani. Harry Vos. Wat scheelt er? Durft uw vriend niet komen? Is ze misschien bang om met zijn lelijke puistje op het podium te krabben? Willy Stassen.
Waarom ben je weer aan het dromen, ja? Jij denkt te veel na, hè. Van denken, hè. Dan krijg je de kop hebben. Een diploma. Ik kwam eens kijken of je niet mee ging naar schoolbal. Maar waarom vraag je dat aan mij? Omdat ik niet graag alleen ga. En ik ben graag de schoonste. Ik ga niet graag naar feesten, je dat weet. Dat is te veel volk. We gaan weer ergens anders naartoe, hè? Nou, waar dan? Ergens waar dat geen volk is. Laat de wind mijn boodschap dragen. In mijn borst weer klinkt een lied. Zij is het antwoord op al mijn vragen. Al weet haar hart het nu nog niet. Ik zie dat jij dat kon, jong. Als je verliest, het komen de woorden vanzelf. Weet je voor wie dat ik dat eigenlijk geschreven heb? Als je de eerste letter van elke regel leest, wat leest je dan? U-I-S-A. Lisa. Ik zie haar graag. Enfin, ik zie ze allemaal graag, maar... ze moeten niet veel om mij hebben. Weet je wat we doen? We gaan naar het schoolbal. Dan kunnen we dat voorlezen. Je bent zot zeker. Ik durf dat hieraan niet spreken. Als je verliefd bent, dan komen de woorden vanzelf. Je hebt mijn schoenen eens bekeken. Ik denk dat dat is waar de vrouw van dromen. Dat is niet waar, jong. Ik ken de vrouwen niet. De vrouwen, hè, die kunnen dwars door de mannen heen kijken. Als Lisa uw smoel zegt, hè, dan zit hij uw puistenkop niet zijn. Wat een dichter. In uw ogen. Als je het vanavond niet doet, hè.